Willem Jansen is terug in de basis. Willem Jansen speelde zaterdag zijn 400ste wedstrijd in de Eredivisie. Vandaag heeft de aanvoerder van FC Utrecht nieuws. Ja, klopt. Nee, ik heb besloten dat ik na dit seizoen stop als voetballer. Ja, dus dat is het nieuws. Wanneer is het gaan spelen in de bovenkamer? Het is een proces van een aantal maanden. Natuurlijk had dat in het najaar van vorig jaar dat je situatie toch wel iets verandert. Ja, daarvoor ben je eigenlijk best nog wel prima in je vel. Maar goed, dan verandert je situatie en dan dat had best wel impact op me. Niet dat je daar natuurlijk een beslissing maakt, want dat zou wel heel opportunistisch zijn natuurlijk. Maar daar kwam er langzaam wel een gevoel bij me bovendrijven. Is dit nog waar ik heel veel voldoening uit haal? Is dit nog waar ik iedere dag plezier uit haal om nog steeds het beste uit jezelf te halen? Nou, gaandeweg, een maand, 2-3 maanden later, kwam dat eigenlijk toch steeds meer tot het besef van dat ik het gevoel heb dat het na dit seizoen dat het goed is. En mooi moment is om te stoppen. Nogmaals, je weet dat je situatie is veranderd. Je weet dat je op een bepaalde leeftijd zit. Nou, en ik heb gewoon heel erg aan mezelf gemerkt dat ik al die jaren als prof volle bak ben gegaan en helemaal all in ben gegaan. En de situatie hoe die nu is en hoe die wat ik denk in de toekomst zal blijven, heeft me wel doen beseffen dat ik het niet op een andere manier kan dan volledig all in te gaan. En nogmaals, dan kom je eigenlijk wel tot het besef en dat voelt dan op het moment dat je echt definitief de beslissing neemt. Nou, 2-3 weken geleden is dat ik voor mezelf echt helemaal eruit was. Ja, dan voelt het ook direct als een opluchting en dan voelt het direct goed om de beslissing echt zo te nemen. En dan weet je ook dat je het goede hebt gedaan. Met wie heb je het over zoiets? Logischerwijs Nives, maar ook nog voetballers? Zeker. Natuurlijk heb je je persoonlijke omgeving. Nou, je vrouw is daar natuurlijk de meest belangrijke in. Nou, en ik heb een hele goede vriend waar ik heel veel dit soort dingen mee bespreek, met je ouders natuurlijk. En dus in de persoonlijke kring heb je mensen waar je dit soort dingen bespreekt inderdaad. En in de voetballerij zijn die mensen wat schaarser, maar natuurlijk, je kan wel raden wie welke persoon in de selectie dat is. Dat is Mark natuurlijk, waar je veel mee bespreekt. En Marcel ook, en met Rick heb ik een hele goede band natuurlijk. En uiteindelijk is het toch je eigen beslissing natuurlijk. En nogmaals, dat is denk ik zo'n week of 3 geleden is dat geweest. Lucht het op, soort van? Ja, zeker. Ja. Het is heel gek eigenlijk. Want ik ben altijd een persoon geweest en een voetballer geweest. Die met extreme bewijsdrang. Dat hoort bij het prof zijn. Ten eerste naar jezelf toe. En dat is het allerlastigste eigenlijk. Continue strijd met jezelf. Maar daarnaast natuurlijk ook voor je familie, voor de club, voor de fans, voor de buitenwacht. Dat speelt natuurlijk allemaal mee. En ik ben altijd een persoon geweest met een enorm verantwoordelijkheidsgevoel. En dat is al die jaren FC Utrecht is natuurlijk alleen maar toegenomen omdat je aanvoerder bent. Omdat je de ontwikkeling van de club, die stijgende lijn meemaakt, de ambities en daar wil je voorop blijven lopen en dat heb ik altijd gedaan. Ja, op een gegeven moment verandert dan je situatie iets en dan kom je tot de conclusie nogmaals dat je dat misschien niet meer kan zoals je dat al die jaren gedaan hebt. En dan ga je dat afwegen van neem je nou genoegen met wat minder of niet. En nogmaals, tot die conclusie ben ik gekomen dat het voor mij eigenlijk all in is of niet. Op een gegeven moment dan dat je die beslissing maakt, dat lucht dat heel erg op, dan voel je je op een of andere manier iets minder verantwoordelijk. En dat past dan ook bij de situatie zoals die nu is. Ja, ook heel erg uitkijk naar je carrière die gaat volgen. En daar ben ik ook natuurlijk al jaren over na aan denken en mee bezig. En dat allemaal samen kom je dan uiteindelijk tot deze beslissing. Ik wil even naar een momentje kijken met je. En dan is het maar zo heel aannemelijk dat jij in de toekomst op
plus 400 wedstrijden in de Eredivisie uit gaat komen. Kun je het geloven? Ja, dat is... geloven, ja, dat is wel een doel, ja. Dus, maar zoveel spelers is het inderdaad niet gegeven, denk ik. En nou, het heeft ook voordat dat ik natuurlijk nooit naar het buitenland ben geweest. Dus dan loopt die teller loopt natuurlijk wel aardig op door die jaren. Maar ik geloof dat ik er nu nog een wedstrijd of 25-30 van vandaan ben. Dus dat is zeker wel een doel om, om die nog te gaan halen. En dan, dat zou fantastisch zijn. Ja, dat... Ja, dit was natuurlijk bij mijn contractverlenging vorig jaar en tuurlijk was dat een doel, die 400 en het toeval... Het zat in je hoofd, hè? Oprecht had ik op dat moment echt nog het idee dat ik twee, wellicht nog drie seizoenen door zou gaan. Die 400, dat was zeker een doel, maar ik was ook echt van overtuigd en misschien was ik daar een beetje bescheiden, maar ik was wel echt overtuigd dat ik dat zou gaan redden. Ja, afgelopen zaterdag was dan die grens bereikt en dan kom ik deze week met mijn besluit naar buiten. En dan zeg je 1-1 is 2, maar het komt wel een beetje toevallig zo uit. Kijk, door mijn situatie, hoe die veranderd is, had ik wellicht dan al wat eerder op die 400 kunnen zitten. En 3 weken geleden ongeveer die beslissing voor mezelf genomen en dan ga je wel... Een beetje kijken van nou, wanneer maak je het echt kenbaar. En dan was dit wel een ultiem moment, denk ik, om het zo samen te doen. En nu zitten we hier, dus die 400ste die is in ieder geval in de pocket. Iedere minuut die ik speel... voel je nog steeds wel die verantwoordelijkheid en die pak je ook en dat voelt gewoon hartstikke goed. En dat zal ik tot het einde van het seizoen zal ik dat hebben en het geeft me juist nog meer motivatie om die laatste maanden alles eruit te halen wat erin zit en juist om met het meest fantastische gevoel af te sluiten. Alleen wat ik zeg, als ik dan kijk naar de toekomst en naar nog verder, ja, dan kom ik tot de conclusie dat het goed geweest is zo. Maar dat neemt niet weg dat je nu iedere minuut dat je speelt, dat je misschien wel 200% geeft. Je weet dat het bijna klaar is, om het zo maar te zeggen. Je weet dat je niet hoeft te bewijzen dat je nog een jaar contract verlengen wil. Dat je nog mee kan, dat je nog goed genoeg bent voor dit niveau. Dat heb ik wel de laatste jaar, 2 jaar natuurlijk gehad. Je weet, je wordt wat ouder, je weet hoe dan naar je gekeken wordt. Dus daar wil je wel extra laten zien, misschien van, ja, kan het nog? Maar op het moment dat je de beslissing neemt, dan valt dat wel helemaal weg. Dus dat is wel een fijn gevoel. Maar het is ook meer niet zo dat per se invloed heeft op je spel. Maar het is wel meer dat je, ik voel dan dagelijks de energie om iedere dag weer te gaan trainen en mijn rol te pakken in het teamproces. Ja, daar voel ik me gek genoeg nu weer 100%. Klaar voor en dat voel ik weer 100% en waar dat de afgelopen maanden misschien wat minder was en daarvoor heb ik die beslissing ook genomen. Ja, we kunnen het nu wel gaan hebben over heel veel jaren betaald voetbal, heel veel jaren FC Utrecht, maar de missie is nog niet klaar? Nee, absoluut niet. We zitten nog midden in een lopend seizoen natuurlijk, een heel, heel mooi seizoen of in ieder geval een seizoen wat denk ik heel mooi moet worden afgesloten. We willen nog wat omhoog, hè? Dus ik denk dat we de weg omhoog weer in hebben gezet en die moeten we gaan vervolgen. Ik heb daar 100% vertrouwen en voor mezelf energie in om dat zo mooi mogelijk af te sluiten, om succes met de ploeg, met de club te halen. En ja, dat verandert ook niet met deze beslissing. Sterker nog, wat ik net zei, dat maakt de motivatie misschien nog wel groter nog. Dus laten we dat maar voor een paar maandjes doen. En nu is alle focus inderdaad op de volgende wedstrijd en de laatste maanden van het seizoen om hopelijk die mooie eindklassering te behalen. Nog een mooie kopgoal of zo? Ja, dat zou ook mooi zijn. Dus ik heb er nu 2 dit seizoen. Dus dat zou wel mooi zijn als er minimaal nog eentje bij komt. We gaan over een paar maanden terugblikken, Willem. Goed zo. En hier zit er nog in ook Willem Jansen. Ja, ha, ha.